En dan kan de Ranja zo'n. Dus is het wierd en is het compleet jest. En er blijft de komende dagen niks aan. Maar vreed kunnen we even bijkomen. Joen en vannacht betieden Rijn of lichte Rijn. En het waait hut. Verder hebben we een temperatuur staan om bij de 13 of 14 graden heen. En hoe die hut de wind sprutsen, die komt vooral voor in het kust- en waardgebied. Maar verderop de provincie is het heel rustig waar. Dus grote verschillen. En kans op windsteden geldt natuurlijk ik voor de kustgebieden. Dan zetten we terug naar morgen. Dan hebben we weer een dag met Rijn, lichte Rijn, maar soms even een droege periode. Vooral het oostelijke pad van de provincie had het eerst nog wat langer droeg. En dan valt het aardig naar onder de dag, in de middag, in de joentijd. En voor een pad misschien nog in de nacht. En dan hebben we door temperaturen om bij de zandje of de 18 graden heen. En die hudden ontstwarmen gewien uit het noorden waai. Ja, toch wel een duidelijke waarschuwing voor de watersporter, maar dat hinder juist al zijn. We sjoggen vooruit. Vreed en simmerdag. 20, 21 graden, flink wat zinnen en droeg waar. Ik zei al, kunnen we even bijkomen. Het is ik al hier wat rustiger. Sneeuw, Rijn, flink wat Rijn, letter buien. In het kust-waardgebied nog kans op wat zinnen. En dan terug naar de sneeuw. Ik alweer Rijn en ik alweer een wierte boel. Echt wierd en nog eens een keer wierd. En de temperaturen op de sneeuw komen weer wat leger uit, zo'n 18 graden. We maken morgen maar weer even in het waarsje.